Reparatie nodig? Ophaalservice voor Nederland. Bekijk beschrijving. Welkom bij deze uitgebreide handleiding voor het vervangen van het scherm en de batterij van de Surface Pro 4. In deze video bespreken we alles wat je moet weten voor een succesvolle vervanging. Laten we beginnen. Benodigde gereedschappen. 1. Puntige spatel. Voor het voorzichtig openen van de behuizing. Zorg ervoor dat je een kunststof spatel gebruikt om schade aan de behuizing te voorkomen. 2. Torx-schroevendraaier, T5 en T3. Dit zijn de specifieke formaten die je nodig hebt om de schroeven te verwijderen. Krijt of een marker, om je schroeven en onderdelen te markeren tijdens de demontage. 4. Antistatische armband, om jezelf te aarden en schade door statische elektriciteit aan je apparaat te voorkomen. 5. Zuignap. Dit kan helpen bij het verwijderen van het scherm zonder krassen. Voorbereidingen. Zorg ervoor dat je op een schone, goed verlichte werkplek werkt. Verwijder de Surface Pro 4 uit de oplader en zet deze uit voordat je begint met de reparatie. Maak de werkplek vrij van stof en andere materialen die je kunnen afleiden. Stap 1. Het verwijderen van de achterplaat. Gebruik de puntige spatel om voorzichtig tussen de achterplaat en de voorkant van de Surface Pro 4 te wrikken. Begin aan de onderkant van het apparaat en werk langzaam omhoog. Het is belangrijk om voorzichtig te zijn bij het openen, om schade aan de clips van de behuizing te voorkomen. Stap 2. Verwijderen van de schermschroeven. Eenmaal binnen moet je de Torx-schroeven verwijderen met de T3-drijver. Houd een goede grip en controleer of je de schroeven veilig in een bakje plaatst, zodat je ze niet verliest. Implementeren van een markering kan ook helpen om te bepalen waar elke schroef weer terug moet. Stap 3. Het ophangen van het scherm. Zodra alle schroeven zijn verwijderd, gebruik je de zuignap om het scherm voorzichtig los te trekken. Begin aan de bovenkant en werk naar beneden toe. Pas op voor de kabels die nog vastzitten aan het moederbord. Er kan een kleine kracht nodig zijn om het scherm los te krijgen, maar forceer het absoluut niet. Stap 4. Aanpassen van de nieuwe batterij. Laten we nu de batterij vervangen. Zorg ervoor dat je de nieuwe batterij zorgvuldig kiest. Controleer op compatibiliteit met de Surface Pro 4. Neem de oude batterij eruit en wijs de nieuwe batterij aan. Plaats de nieuwe batterij voorzichtig in de juiste positie en zorg ervoor dat je de connector goed aansluit. Druk stevig aan, maar forceer niets om schade te voorkomen. Stap 5. Scherm reinigen. Voordat je het scherm weer monteert, gebruik een zachte, antistatische doek om het scherm van binnen voorzichtig schoon te maken. Dit voorkomt vlekken of stof dat zich kan ophopen. Controleer ook de randen van het scherm op vuil of stof buitenshuis. Stap 6. Het scherm terugplaatsen. Plaats het scherm voorzichtig terug op de behuizing. Zorg ervoor dat de connectoren goed zijn uitgelijnd. Bevestig het scherm door de Torx-schroeven in de juiste volgorde weer aan te schuiven. Tip: begin met het stevig vastdraaien van de schroeven in het midden en werk dan naar de hoeken toe om gelijkmatige druk te garanderen. Stap 7. Testen. Zodra je het scherm en de batterij hebt gemonteerd, is het tijd om je Surface Pro 4 weer aan te zetten. Controleer of alles goed functioneert, inclusief de nieuwe batterij. Test ook of het scherm reageert zoals het hoort. Tips van de expert. De reparatie kan soms uitdagend zijn. Neem je tijd en forceer niets. Als je problemen ondervindt bij het losmaken van onderdelen, heroverweeg je aanpak en kijk of er een betere manier is om ze te benaderen. Zorg voor goed licht en een rustige omgeving om je concentratie te behouden. Huishoudelijke producten zoals isopropylalcohol kunnen nuttig. Reparatie nodig? Ophaalservice voor Nederland. Bekijk beschrijving.